aantal klanten bij de voedselbank neemt een vlucht. Het plan om de zorg te verdelen tussen de twee ziekenhuizen is van de baan. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Het kanaal van Gent naar Terneuzen heeft een probleem, een waterprobleem. Door een gebrek aan regenwater wordt het een steeds grotere uitdaging om tijdens de zomermaanden het kanaal voldoende op peil en dus toegankelijk te houden voor de scheepvaart. Als er niets gebeurt, is de nieuwe sluis in het somberste scenario de helft van de tijd niet te gebruiken en loopt de schade in de miljoenen euro's per jaar. Platweg gezegd, het loopt leeg. Met de nieuwe sluis gaat het alleen maar harder. Dat probleem gaat erger worden. Momenteel is er voor scheepvaart nog genoeg capaciteit, maar op termijn gaat het steeds meer opnemen. Denk ik een hele dure investering. Het ding heeft een miljard gekost. Als die dan de helft van de tijd niet in gebruik is, dan hadden we misschien dat geld ergens anders in moeten steken. Het probleem met het kanaal zit zo. Voor het water is het afhankelijk van regenwater uit het Vlaamse en Franse achterland dat het via de sluizen bij Evergem het kanaal instroomt en er bij de sluizen in Terneuzen weer uitgaat. Maar door klimaatverandering valt er minder regen en is er dus ook minder water beschikbaar voor het kanaal. Als we kijken naar wat er in het bekken valt, als we alles naar het kanaal zouden sturen, zouden we zelf te weinig water hebben om het kanaal op peil te houden. Dat is nogal een groot probleem. Dat is inderdaad een groot probleem en daarom zijn we al enkele jaren met de Vlaams-Nederlandse Scheldecommissie bezig met onderzoek hoe we die problematiek zo optimaal mogelijk kunnen aanpakken. En dat is nodig, want gebeurt er niks, dan zijn de economische gevolgen groot. En als het vanuit België niet aangevoerd wordt, dan zullen we moeten stremmen. Ja. Wat economisch niet plezierig is voor de scheepvaart. En dat zijn kosten voor de verladers. Die moeten wachten op een vracht. En dat zijn kosten voor de scheepeigenaren. Die hebben een schip aan de kant liggen en dat kost veel geld. En in de toekomst wordt dat erger, want we hebben te maken met toenemende droogte. Gemeten over 100 jaar wordt de economische schade geschat op 427 miljoen euro. Dat is gemiddeld zo'n 4 miljoen per jaar. Waarvan dan 55% zeevaart, 45% binnenvaart. Dan praat je over een goede 2 miljoen. Dat is serieus geld. De sluizen in Terneuzen zijn niet alleen een belangrijke verbinding tussen de Westerschelde en de havens van Gent en Terneuzen, maar worden ook een steeds belangrijkere corridor in de Schelde-Seine-verbinding die de havens van Parijs en Rotterdam met elkaar moet verbinden. Om het kanaal ten alle tijde toegankelijk te houden wordt er nu aan gedacht om met zout Westerscheldewater het kanaal op voldoende peil te houden en daarmee stremmingen te voorkomen. Het kanaalwater wordt daardoor wel een stuk zouter. Water op het kanaal. En of dat het nou zout of zoet is, voor ons binnenvaart maakt dat niet uit. Nee. We varen het liefst in zoetwater, want zout en ijzer gaan niet zo goed samen. Maar als het niet anders is, dan doen we het net zo goed in zoutwater. Water is water. Maar dat geldt niet voor de Moervaart, een waterloop in Vlaanderen die in open verbinding staat met het kanaal. De zoetwaternatuur in dit gebied zou er ernstig onder lijden. Een heel groot probleem, want dat is nog een zoete zijloop waar dus het grootste probleem zit dat de natuur daar die extra zoutlast niet aan kan. En die kunnen we beschermen, die zijloop, door daar een sluis of een stuw op te bouwen. En we beginnen nu met de plantstudies daarvoor. Maar het duurt nog wel 10 jaar voordat die stuw of sluis is aangelegd. En daarna pas kan er worden begonnen met de bouw van een pompinstallatie. We moeten eerst de natuur beschermen en dan kunnen we een pomp installeren. Dat is in 2000. Ik durf er nog geen jaar op te plakken. Goes gaat meewerken aan de opvang van 220 asielzoekers in de Zeelandhallen. De gemeente reageert daarmee op de klemmende oproep van minister Bart van den Brink van Asiel. Ja, we hebben een verzoek gekregen van het COA van de minister, omdat de nood in de landen heel erg hoog is. 1000 opvangplaatsen waar ze ruimte voor zoeken. En ze hebben ons de vraag gesteld, zouden jullie dat ook willen doen? We hebben de Zeelandhallen in onze gemeente. Dat is een locatie die heel snel beschikbaar te maken is. En dat is de reden geweest dat we gezegd hebben, we gaan hier met een positieve intentie naar kijken. Van der Valk is ook al een opvang, een tweede opvang, nu een noodopvang in de Zeelandhallen. Is dat niet te veel voor Goes, denkt u? Nou, ik denk dat dat wel kan. Er zijn gemeenten met vergelijkbare aantallen en ook een vergelijkbaar inwoneraantal bij ons. Maar tegelijkertijd is het wel voor ons reden om te zeggen, dat doen wij niet zomaar. Dat moet echt nadrukkelijk tijdelijk zijn en er moet nadrukkelijk voldaan worden aan de voorwaarden die wij stellen. En anders gaat het niet door. Het COA is inmiddels akkoord gegaan met die voorwaarden en dus komen de eerste asielzoekers komende week waarschijnlijk al naar Goes. De noodopvang is er voor maximaal 6 maanden. De afsluiting van de Vlakentunnel is net achter de rug of de volgende afsluiting dient zich alweer aan, die van de Zeelandbrug dit najaar. Vanaf september gaat de brug 6 weken dicht vanwege groot onderhoud. Dat gaat bedrijven flink wat geld kosten. De Zeelandbrug gaat in september en oktober 6 weken dicht voor onderhoud.
Bij Zeelandia in Zierikzee, waar ingrediënten voor bakkerijen worden gemaakt, gaan ze dat zeker merken. Voor ons brengt het extra complexiteit mee. We leveren de bakkers op de Beverlanden, maar ook in Zeeuws-Vlaanderen. Dus de routes die worden inefficiënter. Dus wij moeten de planning aan gaan passen om onze klanten op tijd te kunnen beleveren. Dat wordt dus omrijden en dat gaat ongetwijfeld geld kosten. Hoeveel weet Zeelandia nog niet. Nee, we hebben dat nog niet berekend. Daar zijn we nu volop mee bezig. Het is voor ons ook redelijk recent dat we te horen hebben gekregen dat op deze korte termijn de brug afgesloten gaat worden. Dus we moeten daar nog op anticiperen. Maar dat het impact gaat hebben, dat weten we zeker. De sluiting van de Zeelandbrug heeft niet alleen gevolgen voor het transport, maar ook voor het personeel van bedrijven. Wat we voornamelijk merken is een stukje reistijd. Reistijd voor collega's woon-werkverkeer, maar ook reistijd voor collega's die uiteindelijk naar onze klanten gaan door heel Zeeland. De Saman Groep is een bedrijf in Zierikzee dat energieinstallaties zoals zonnepanelen en warmtepompen levert. Installateurs moeten in september dus om gaan rijden. De meerkosten daarvan berekent het bedrijf niet door aan de klant uit concurrentieoverwegingen. Ja, de vraag is eventjes of dat wenselijk is, hoe zich dat verhoudt ten opzichte van de concurrentie. Of je het tijdelijk accepteert dat dat consequenties heeft of dat je zegt, ja, hier moeten we wat mee. Ook Zeelandia neemt de extra kosten zelf voor zijn rekening. Maar misschien verzacht een tegemoetkoming van de overheid de financiële pijn. Het zou natuurlijk mooi zijn als de overheid daar een tegemoetkoming van in mee kan nemen en iets kan doen. Gaan ze dat doen of zeggen ze ondernemersrisico? We zijn nog niet in gesprek met de overheden, maar wellicht dat we hier wel met de bedrijvenvereniging in Zierikzee gezamenlijke standpunt in kunnen nemen naar de overheid. Het zou helpen, uiteraard. Ja, natuurlijk. De kosten worden hoger en daar heb je zelf niet voor gekozen. Dus ja, wat dat betreft zou dat prettig zijn om ook niet de maatregelen te hoeven treffen om het bij je klant weg te leggen. De provincie Zeeland weet zeker dat de sluiting in september en oktober gaat plaatsvinden. Maar wie de werkzaamheden gaat uitvoeren is nog onduidelijk. Dat wordt binnenkort bekendgemaakt. Wat in Friesland al jaren de normaalste zaak van de wereld is, willen ze in Borselen ook. De gemeente kijkt of het Zeeuwse dialect een plekje kan krijgen op de plaatsnaamborden in de gemeente. Nou, wij zouden het bijzonder leuk vinden als straks alle plaatsnaamborden in Borselen ook de Zeeuwse plaatsnaam bevatten. Ik vind het heel leuk, ja. Oetjeskerken, wij zeggen zelf altijd Oetjeskerken. Gaat ons wat natuurlijker af, denk ik. Oetjeskerken, dat is het gewoon. Het idee komt van het CDA en moet ervoor zorgen dat de streektaal zichtbaar blijft. Dialect heeft een verbindende factor en wat je ziet is dat veel mensen zich erin herkennen. En om die reden is het ook mooi om dat in de openbare ruimte een zichtbare plek te geven. Het vervangen van de borden brengt natuurlijk ook kosten met zich mee. Laten we nu niet alles in één keer vervangen. Hè. Dat zou ook zonde zijn van de borden die gewoon nog goed zijn. Maar borden die toch al aan vervanging toe zijn, laten we die dan, laten we het een beetje stapsgewijs, werk met werk, laten we de plaatsnaamborden vervangen. De komende tijd wordt er nog gekeken naar de haalbaarheid van het plan. Maar de inwoners, die zien het wel zitten. Ik vind als Zeeuwen mogen wij trots zijn op onze taal. Dus wat mij betreft prima idee. Nog nooit was het bij de voedselbank in Middelburg zo druk als nu. In een paar weken tijd zijn er tientallen gezinnen extra bijgekomen. Mensen zitten steeds meer in de problemen door de stijgende prijzen. Die worden veroorzaakt door het conflict in het Midden-Oosten. Deze vrijwilligers zijn druk bezig met het sorteren van de uien. Een jaar geleden moesten ze die uien onderverdelen in 250 zakjes. Ofwel 250 gezinnen. Maar dat zijn er inmiddels een stuk meer. 380 om precies te zijn. Ik heb dit nog nooit meegemaakt. En hoe lang werkt u hier al? Bijna 20 jaar. Ja. Het loopt storm bij de voedselbank. En daar waarschuwde het Rode Kruis al voor. Door de Iran-oorlog voorspelt de stichting dat steeds meer mensen in voedselnood raken. Het Rode Kruis heeft het over het stapeleffect. De vaste lasten worden duurder en duurder en stapelen zich op. En de mensen houden dan geen geld over voor de boodschappen. Dus er is steeds een aanleiding waardoor weer een nieuw groepje mensen die het altijd gered heeft, het nu niet meer redt. En die komen bij u? En die komen bij ons, ja. Een probleem, want de vrijwilligers moeten nog wel dezelfde hoeveelheid producten eerlijk verdelen onder de klanten. Het resultaat? De boodschappentassen worden lichter en lichter.
Dus we kopen iedere week bij. En dan moet je vooral denken aan groenten en fruit. En soms aan zaken die we bijna nooit krijgen. Dus ja, de gevolgen van de Iran-oorlog vind je niet alleen bij de benzinepomp. Die zijn ook zichtbaar bij de voedselbank. Het plan om de ziekenhuiszorg in Zeeland te verdelen tussen de 2 ziekenhuizen is van de baan. Zorgzaam en ADRZ gaan op korte termijn alleen alle nierkankeroperaties in Goes uitvoeren. De rest van de aangekondigde plannen gaat niet meer door. De 2 ziekenhuizen gaan de zorg verdelen. Dat was vorig jaar de boodschap. Juist om de ziekenhuiszorg te behouden voor Zeeland. De Zeeuwen met nierkanker zouden straks in Goes geopereerd worden. Daar schaffen de ziekenhuizen samen een speciale chirurgierobot voor aan. Mensen die een dotterbehandeling nodig hebben, zouden voortaan doorverwezen worden naar Terneuzen. Verder zouden ook alle borstkankeroperaties in Terneuzen plaatsvinden. De voor- en nazorg zou in beide ziekenhuizen blijven bestaan. Dokters en medewerkers zien het niet zitten. Die willen de samenwerking in kleine stapjes doen. De bestuurders geven aan, het was te veel in één keer. Deze stappen waren te groot. En we hebben echt met elkaar afgesproken, we moeten door, we gaan ook door, we willen ook door. Maar het moet met kleinere stappen tegelijk. Ja, want als je het zo hoort, dan zou je ook kunnen denken, ja, van uitstel komt misschien afstel. Nee, zeker niet. En dat kan ook niet. Als je kijkt wat op ons afkomt, de vergrijzing, de zorgvraag die toeneemt, de arbeidsmarktschaarste die alleen maar toeneemt. Dus wij moeten echt dingen goed met elkaar doen. Daar hebben we ook voornemens voor, daar zijn we ook vast van overtuigd. Daar zijn ook onze achterplannen echt vast van overtuigd. Dus dat komt echt, maar het moet met kleinere stappen tegelijk. De eerste resultaten van een proef om hulpverleners op meldingen van mensen met verward gedrag af te sturen zijn positief. Het regionaal interventieteam is nu een half jaar actief in Zeeland en is ruim 350 keer ingezet. Voorheen moest de politie vaak uitrukken voor dit soort incidenten, terwijl ze daar niet altijd tijd of de expertise voor hebben. 9801, ZB 9801. Ja, de 9801, hier zegt u maar. Of jullie ter plaatse willen gaan naar de Rozesteenstraat in Vlissingen. Daar is een meneer die op blote voeten enkel in ondergoed op straat loopt. Is erg aan het schreeuwen en komt verward over. De vraag van collega's ter plaatse of jullie die kant op willen komen. Oké, begrepen. We komen ter plaatse. Dankjewel. Ja, let's go. Het aantal incidenten met verwarde personen neemt al jaren toe. In 2024 kwamen er in Zeeland iets meer dan 3000 meldingen binnen bij de politie. Vorig jaar waren dat er bijna 4000. Het scheelt de politie een hoop capaciteit dat het interventieteam nu een deel van deze meldingen kan overnemen. Het is ook vooral om de politie te ontlasten. Te zorgen dat ze wat meldingen kunnen overnemen. Maar ook de tijd dat ze ermee bezig zijn. Dat we dat voor hen kunnen inkorten of kunnen overnemen. Het interventieteam rijdt met een bus de hele provincie door om langs te gaan bij personen met verward gedrag. Nou, wat denk ik vooral fijn en helpend is voor de mensen voor wie wordt gebeld, is dat we dus geen uniform aan hebben. We kunnen dus in die zin niet alleen wat anonieme hulp verlenen als het ware, maar ook gewoon, we kunnen de tijd nemen. We hebben een korte lijn met de crisisdienst. En dus het kan zijn dat we inderdaad doorverwijzen naar de GGZ. Of dat we de meldingen opnemen en kijken wat er later vanuit de gemeente voor hulp ingeschoven kan worden. Hey, goedemiddag. Ik ben Hans Velius. Wij zijn van het interventieteam vanuit de gemeente. En we zijn door de politie erbij gehaald. En kwamen even kijken hoe het gaat. Zowel Hans als chauffeur Rinus halen veel voldoening uit hun werk. Ik vind het fantastisch wat je dus voor mensen kan betekenen in de directe zin. En in de maatschappij worden zaken wel eens veroordeeld. Mensen worden gauw een stempeltje opgedrukt van dit of dat. Of het zal wel iets met drugs. Maar er zit altijd een verhaal achter die mensen. En dat vind ik één grote magneet voor mij om dit werk te blijven doen, zeg maar. Dit vind ik zo fantastisch. De proef duurt tot eind 2027, maar de betrokken partijen hopen dat het interventieteam wordt uitgebreid en uiteindelijk structureel wordt. Ze vragen al of we de diensten kunnen verlengen in ieder geval. Dus ik denk dat dat ook wel een teken aan de wand is. Dat ze zeggen van kom maar op. Ja. Burgemeesters hadden het er maar druk mee gisteren. Vlak voor Koningsdag is de traditionele lintjesregen. 105 Zeeuwen kregen een koninklijke onderscheiding. En daar moest ook heel wat voor gelogen worden. Wat gaat er nou gebeuren?
Nou, een complete verrassing. Voor de meeste mensen kwam een lintje spontaan uit de lucht vallen. De een moest verplicht thuis blijven en de ander die werd met een smoes naar een locatie gelokt. En dat is niet zonder reden, want wie een koninklijke onderscheiding krijgt, dat moet tot het laatste moment strikt geheim blijven. Je bent bezig voor 2 anderen om in het zonnetje te zetten. En best wel tijd voor nodig gehad. En dan is dit een complete verrassing. Dus zo kwam het ook over. Ik stond ook een beetje verbouwereerd, dus ja, compleet. De eerste borrel zit er al in. Ja, ja. Nou, mijn oranje bitter is nou niet echt mijn favoriete drankje, moet ik zeggen. Maar goed, dat hoort erbij. Het is toch geen lintje? Ja. Maar dat was het dus wel. Mijn vrouw zei, joh, je moet eigenlijk een beetje netter naar die verjaardag. Ik zei, dat hoeft anders nooit. Dus, maar ze zei, hey, joh, doe een mooie broek aan en een jasje aan. Dus ik zei, joh, uit de grap, ik zei, het is toch geen lintje vandaag. In de gemeente Reimerswaal werden vandaag de meeste lintjes uitgedeeld. Daar werden 14 mensen gedecoreerd. Vind ik dit de mooiste manier om lintjes uit te reiken. Waar heel veel mensen bij elkaar zijn, waar iedereen ook van elkaar ziet wat er gebeurt. Iedereen die hier aan bijgedragen heeft, de koning, de burgemeester en vooral ook alle mensen die mij die eer gunnen. Wat deze mensen doen is toch een vorm van liefde, vind ik. Liefde voor de medemens. En iets voor iemand doen, iets voor iemand over hebben, dat is toch iets dat blijft bijzonder. Weet u zeker dat u het niet wist? Want u bent wel helemaal gekleed op het lintje. Ik wist het echt niet. Ik wist het echt niet. En ik denk, ach, het is bijna Koningsdag, laat ik het oranje vest aantrekken. Echt. En toen ben ik nog gauw teruggelopen om deze ketting erbij te doen. Die heb ik anders nooit om. Maar ja, is gewoon toeval. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Fijne avond.